Janneke wie altijd nog fors. Ze had vaak een diëtiste bezocht die haar verskate eetpatroon oerleerd had. Niet zorgen voor een slank lichaam. Janneke kwam uiteindelijk tot het besluit. Ze ondergong een maagoperatie. Nou Janneke, wat is die 180 graden moment? Dat was vorig jaar, 11 augustus. En toen lag ik op een operatietafel in de MCL om geopereerd te worden. Opereerd, weer hoe precies? Een maagverkleining, om wat gewicht kwijt eruit te zien. Hoe stie je het dan op? Kies nog een andere dingen denken dan Nee. alleen nog Nee, eigenlijk is net. die operatie? Ik denk, nou eigenlijk, ja, het klinkt wat raar. Eigenlijk heb ik de hele tijd af van, nou eigenlijk maak het de jood nog wel even van nimmer. Ik rond stage in een ziekenhuis en als ik dan aan het werk weer, dan ben ik zo ontzettend aan het zweten en heel erg zwier aan het ademen. Ik heb er gewoon geen conditie voor. En dat wie iemand denkt dat ik op de knibbels moest om in de schwan aan te doen en dat ik zelf naar meer hoe komen kon. Dat is wel leuk, maar dat is wel dat wie wel een moment waarvan ik dacht van nou, ik mag toch wat afvallen. Toen ik dan net zozeer van nou, hoe wil ik dat dan doen of hoe ga ik dat proberen. En op een gegeven moment lag ik op een jong in het weekend ook op bed. En toen was ik toevallig naar een programma aan het zien hoe mensen die te dik waren. En dan lag ik op bed met mijn poederchips en die poederchips die weer samen leeg. En toen dacht ik van hé, misschien is het een idee om dat te gaan onderzoeken, hoe dat is. Ja, in het hele proces ooit wel eens twijfelen van moet ik dit wel doen? Nee, nooit. Nee? Wist ik gelijk helemaal voor wie? Want hoe zwier wist op dat moment, toen je op die operatietafel leidest? Nou, het zwierste wat ik ooit weer, dat was 144 kilo. Ja, en hoe lang wordt het daarna nog voordat het echt, tot het echt resultaat in geest, zeg maar? Dan die eerste week al zei ze een hele kilo afvallen. Gewoon puur omdat ze net zoveel eten kist. Ja, nee, de eerste week lijst toch alleen nog maar op bed thuis en dan kerst net zo vol. Want ze alle spieren in hun lichaam trost niet en zo speelt het dan, zeg maar. Ja, na 3 weken dan wist het eigenlijk redelijk weer op de been, zeg maar. Nou ja, en dan begint echt het afval. Maar ja, dan stiert ik elke dag op een weegschaal om te zien dat er weer wat oud is. Hoeveel bist nou in totaal afval? 61 en een hele kilo. En hoe viel dat? Hoe twist? Heel nog voor de spiegel? Ja, soms als ik voor de spiegel sta, dan denk ik van nou, het ziet er nog wel leuk uit. En voor het dier dan dacht van ja, mijn hier zit leuk en verder net. Bij wijze van spreken. Dus verder vond ik zelf nooit echt wat leuks aan mij. Om te zien. Zo nou wel, nou kerst alles weer, dan moest ik weer naar de grote matenwinkels, kerst overal weer winkelen. Moest er net ook niet te zetten dat die maat er nou wel is of net. Nee. En dan kerst ik gewoon leuke dingen. Dus het is wat vrijer in het leven misschien. Ja. Janneke wie gek op lekker eten, maar Else Poel giet er door de moelen. Meesten die naar om en nabij reageerden op haar oergewicht. Dit zwagen voor vervelende reacties. Janneke vertelt over hoe meesten nou op haar reageerden en hoe haar zelfbeeld dat verloren is door de operatie. Dit droeg vroeger dus? Ja, dit is meer oude maat. Voor hier. Oh, zus, dat is zo u. Ja. Dat is toch geweldig? De week krijgt, ben we naar die oude winkel geweest, vroeger vaak kamst. Ja, klopt. Hoe is het om nou gewoon echt bij de H&M en dat soort dingen gewoon dingen leuk. Ik heb zelf een dingetjes kreeg als vriendin, zeg maar. Als het over 22 is, dan was ik het Klaus een strakke spietenbroek aan en een leuk shirtje erboven. Ja, en als hij dan komt, dan is het een joekel van een broek aan en dat zit ik wel strak natuurlijk, maar het is een heel hoog shirtje van zelfskepers. Want hoe zit het met die gevoel hoe die zelf, zeg maar? Is het nou zekerder van die zelf? Ja. Dat ze volle afval Ja, je hebt wel volle meer zelfvertrouwen. Jee, maar en dit zie je dus eigenlijk al bij dit liedse de maat, dat is nou... Ja, nou, dat is niet de goede maat. Dit is precies... even de achterkant, echt. Dat is best een... best wel dikke bips. Van binnen nu viel je jezelf net altijd zo dik als dat je binnen. Dat is bij de gewone mensen niks aan. Als je van binnen nu viel je jezelf net altijd eens uit je eruit zo van wijze van spreken. Is het gevoel dat je zelf oors viel, dus dat je eruit zegt? Ja. Jezelf wederom zoals op foto's denk van god ben ik dat. Zat ik er nou uit zo viel ik me vroeger. En hoe zus dan nou naar foto's van jezelf van vroeger?
Ja, dan ben ik altijd een leidje. Ja? Ja, en dan leid ik mezelf gewoon uit. Dan denk ik bij mezelf, hoe heb ik er ooit zo uitzien kennen? Ja, hoe ga ik het hoe heb ik het zo voor elkaar krijgen? Hoe heb ik het zo vier krijgen? En dan denk ik, dan leid ik en dan ben ik gewoon het ras dat ik. Dat is het tosse van de keer Ja. ja. Nou Janneke, 62 kilo lichter. En het is heel mooi in het leven, maar ga je toch dingen te wensen voor in de toekomst? Nou nee, dat het zaak mij bloeien en dat ik een voorbeeld wezen kan voor de jonge vrouwen en mannen die eventueel ik wat gewicht verliezen willen. Dat ze wat houden die verhaal. Ja. Nou, dat is denk ik wel een mooie wens. Ja. Dat die maar krekkoers. Ja, inderdaad. Maar hij vleet wel mooi nou. Ja, zeker. Ik hoop voor die dat die wezen niet komen. Op een dij verlies wat hield op een dij. Stap ze verkeerde bus in.